Hey, het is ik in de regen. En je raadt nooit waar ik ben op school. Want ja, ik heb besloten dat ik terug ga studeren. En dus ben ik terug op mijn oude school van vorig jaar. Psych bitch, kon ze gewoon bezoeken. We gaan naar Steffi. Yeah, right. Heb je dat gezien? Ik ga even eerlijk zijn, hè. Persoonlijk, mijn persoonlijke mening. De trap is wel fucking lastig, maar ik ga het straks zeggen, want is er iemand. Oké, dus ik heb het gemaakt tot bom. Het is mij gelukt. Ik was vergeten hoe lastig dat die trap was. Echt waar. Ik ben KO. En dat is Yusra. Yusra is dat meisje dat vroeger nooit in mijn vlogs mocht, maar nu hier Yassine, je kijkt. Oké, om terug te komen op die trap. Dus ik zit hier naast strevende studenten. Die zijn er les voor voorbereidingen. Maar Yusra is eraan bezig hoor. of ja, dat proberen ze toch. Yusra zit op Facebook. En zoals dat jullie weten, ben ik gestopt met school. En ik ga eerlijk zijn, school remt de creatieve mensen. Ik ben daar eerlijk in. Als je talent hebt, kun je er niet veel mee doen op school. Sorry, het is cru gezegd, maar het is zo. En ik wil nu mensen niet demotiveren om te stoppen met school. Mijn punt is gewoon, ik heb ook op Twitter gezegd, hetgeen dat je doet, zorg er voor dat je het graag doet. Als je denkt dat je op school je creatieve talenten en alles dat je bezit kunt gebruiken, dan moet je naar school gaan. Weet wel, maar als je vindt van, ik heb zoveel dingen dat ik kan doen met mijn leven, maar school houdt mij tegen. En zeker dat die dingen beter zijn, dat je daar meer mee bent, doe dan die dingen gewoon. Dat ik gedaan heb. Ik ben nu veel gelukkiger. En dat ik er hier zie werken, ben ik tot gelukkiger kunnen doen. Eerlijk, echt waar. Hey Steffi! Oh, Steffi, doe ik de groetjes aan Timon. Nee. Dus Timon, we horen het bij deze. Oeh, maar Timon is wel She een doesn't jongen. like you. Ja, Timon is mijn smeerbeer. Smeerbeer. Ondertussen ben ik mezelf hier een beetje views aan het geven op de computers van school. En nu gaan we iets superleuks doen. We gaan kijken wat ik in elke video doe. 1, 2, 3, start. Hey, het is ik. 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 Fucking origineel zwaar. Ah, YouTube monies. Ik ga afzien, man. Stubby. Ja. Dus ik ga nu door. Ik ga een beetje aan het rondzwerven. Ik ben nog altijd in hand. En zoals je ziet heb ik net mijn haar geknipt. Is het cute? Nee, psych bitch. Ik heb het niet geknipt. Ja, en dus wat is er gebeurd? Ik zit hier op de grond onder dat raar dingetje. Ik moet mijn lipstick bijwerken. En dus na school was ik direct naar de McDo geweest. Super eenzaam. Nee, het is niet waar. Ik werd vergezeld. Ja, kom in mijn vlog, jonge heer. But I'm not alone today. Dat is die bitch die mij in 35 plus half op 10. Ik kan eigenlijk echt niet vertellen wat we aan het doen zijn. We zijn gewoon letterlijk aan het schuilen van de regen. Want ik weet niet of je dat kunt zien of horen, maar het is fucking hard aan het regenen. Ik ben helemaal nat geregend. Mijn schoenen en al. En dat is niet leuk. En die guy wil te graag in mijn vlog of zo. Volg hem op Instagram. Jongeman, als je jezelf herkent, zet je Instagram hieronder. Ja, dan volg hem of zo, ik weet niet. Moet je iets speciaals vertellen? Hey, het is ik. But we don't want to see your ass on that screen. No! Ik wil een kleden. Nou, eentje stelen. Ah, dat is een examentje ma. Ah, maar wat? Nee, ik wil die met haar heel jasje. Wacht. Enjoy this beautiful view of me and the plafond. Ga ik je vertellen over mijn week. Ik heb superveel gedaan hoor deze week. We gaan werken. En we gaan werken. Leuk hè? En we gaan werken. Dat ben ik ook gaan doen deze week. Thank you! Oh my god! Oh my god! Vertel eens iets over je leven. Wat? Vertel eens iets over je leven. Wel hè? Niemand gaat dat horen. Ja, nee, ik ben eerlijk. Ik was echt kapot jaloers op die mensen dat zij allemaal vrienden aan mijn knuffels krijgen en zo. Oh my god! Oh nee, Bo is flauw gevallen. Oh nee. Oh, check dat booty. Waarom heb jij gaten in je broek? Dat geval. Ik heb die geld van u. Jullie mogen mij allemaal volgen op Instagram, Sarah Melodie. Dankjewel. Behalve haar. Rise before guys, you guys. Sarah. Get it. Peters zijn los. Die plakkers. Sarah, maak een scène. Nu.
Dat mag dat? Nee, mag dat niet, dat niet en mag dat? Even later. Oké, je raadt nooit, maar echt nooit waar ik ben. Ik weet het nog altijd niet zo. Nee, niemand gaat het weten. Ik ben in het kattencafé in Gent. En het gaan dan misschien niet veel mensen kennen, maar moeten echt een keer naartoe komen. Hier zijn niet superveel mensen binnen en dat is wel goed, maar dat is gewoon een café dat vol zit met kan. Dus wat moet je nog meer hebben? En ik dacht, ik ga dat niet alleen doen. Met wie kun je dat beter doen dan met de grootste kattenvriend van België? Wat is uw ervaring met kattencafé? Een kattencafé. Ik ben nog maar naar 1 kattencafé geweest en dat was 1 in Brussel. Ik moet zeggen, en deze is veel plezanter. En ze hebben die brownies. That's what I like. Met banaantjes. Met banaantjes en met appeltjes, want de appeltjes heb ik al opgegeten. En echt leuke boekjes. Oké, like hier bijvoorbeeld. Moet je gewoon fucking outfits tekenen voor de kat. Like, hoe zalig is dat niet? Dus mensen die nog geen verjaardagscadeau hebben gegeven, ik wil dat. Nee, just kidding. Kijk, de katten liggen gewoon daar. Oh my god. Ik ga er gewoon naartoe. Dat moet gewoon. Damn, mommy. Oh, he's bang. He doesn't like you. Deze willen wij niet. Wat een asociale kat ben jij. Ik was me echt aan het inbeelden dat er zo'n spetterpoep uitkwam. Echt zo, komt naar mij en dan flash. You're mine now. Oei. Koek, koek. Hier. Ja, meisje. Pak het maar, hè. Beef. Nooit opgeven. Ik ga niet opgeven. Nee. Payback time. Oké, meisje. Ja, ja. He doesn't like you. Oh nee, ik ben afgewezen. Wat heb je net gedaan? Wat heb je net gedaan? Weer een beetje laten verdrinken. Nat lieve heersbeestje. Hebben jullie dat liefst? Ja. Oh, dat is de brownie is te maar ja, dat is dan... De vlog die je nu bekijkt heb ik al een week of 2 geleden gefilmd eigenlijk. Ik heb die de dag daarna direct geëdit. Ik wou die uploaden en ik dacht van... Ik heb geen einde. Dus daarom dat ik het nu doe. Ja, oké. Dat was een super leuke dag. Mensen niet serieus nemen. Ik ga dus niet terug gaan studeren. Nee, dat was gewoon... Ik ging een bezoekje brengen op mijn oude school en ik dacht, ik ga jullie pranken. Oké, nee. Ga ik terug naar mijn school? Nee, saai. Ik ga niet terug naar mijn school. Begin met werken is nog altijd de beste beslissing dat ik ooit heb gemaakt. Naast mijn YouTube beginnen natuurlijk. Dat is nog altijd de beste. Ik heb de vlog dus niet afgesloten. Waarom? Ik heb mij zodanig geamuseerd. En daarom heb ik de vlog dus eigenlijk niet meer kunnen afsluiten. Dus daarom dat ik het nu doe. En dat is eigenlijk ook de reden dat die 2 weken te laat geüpload is. Want ik heb
letterlijk nog geen seconde tijd gehad voor dat te bekijken. Nee. Ik heb van alles gedaan. Ik heb een interview gehad en dat staat nu in de krant. Ik weet niet wanneer ik die video upload, dus misschien moet de krant nog komen, misschien nog niet. Anyway, misschien ga je het gezien hebben op mijn Instagram of misschien moet het er nog opkomen. Houd al sinds in de gaten. Of vraag mij erachter, ik wil het je gerust doorsturen. Ik vond dat super cool. Shout-out naar de krant van West-Vlaanderen. Mijn telefoonhoesje is toegekomen. Er komt iets heel cools. En ja, dat heeft te maken met mijn telefoonhoesje. En het is niet met die leuke telefoonhoesjes van AliExpress. Nee, het is iets veel leukers. En het is ook iets heel leuks voor jullie. 2 mensen ga ik heel groen gelukkig maken. Echt waar. Ik moet dat trouwens ook nog opnemen. Dat wordt nog een video. Goed nieuws voor jullie dus. Ik heb nog veel ideetjes voor video's, maar ik heb gewoon eigenlijk echt amper tijd. Er waren ook verbouwingen op mijn werk en daardoor liep ik een beetje gestrest. Niet dat dat nodig was. Maar ik heb YouTube dus even 2 weekjes laten liggen om een beetje te bekomen. En dat is gewerkt, dus nu ben ik helemaal terug. Niet dat ik weg was of zo, maar ook kijk, ja, dat was een keer nodig. Maar meer heb ik eigenlijk niet te vertellen. Wie wil ik allemaal bedanken? Dank u Steffi en de rest en zo voor mij nog altijd niet vergeten te zijn of zo. Dank u voor jullie wifi wachtwoord. Ah nee. Ik heb nog wifi op school. Mijn oud wifi wachtwoord werkte nog op school. Lol. Oké, shout-out naar mijn oude school. Shout-out naar Sarah. Doe Sarah een pleziertje. Sarah is ook met YouTube begonnen. Haar links staan hieronder. Haar Instagram ook. Ze heeft 2 Instagrams. Ik weet niet als ik ze er al 2 mag opzetten. Die ene is privé, die andere niet. Stalks op alle 2 de Instagrams. Maakt niet uit. Ook een dikke shout-out naar de mensen van het Kattencafé. Jullie zijn super vriendelijk. Echt waar. Moesten jullie dat bekijken? Echt merci dat we daarin mogen blijven. Dat we met de katjes aan mogen spelen en zo. Dat was echt heel leuk. Dat heeft mij ook helemaal tot rust gebracht. Echt waar. Mensen, als je goede methode zoekt voor tot rust te komen, ga naar het Katjescafé in Gent. Maakt wel dat je op tijd bent, van nog niet heel veel mensen binnen, wat ik begrijp. En het zijn heel lekkere latte macchiato's. Echt waar. Ook nu een dikke shout-out naar Samir. Merci voor mee te komen naar het Kattencafé. Ik weet dat je sowieso geamuseerd hebt. Niet door mij, maar door de katten. Echt waar. Ik wist het gewoon. Als het naar het Kattencafé gaat, moet hij meegaan. Dus merci dat je bent mee geweest. Merci ook voor de leuke namiddag, avond, late namiddag. Ook al was je 3 uur te laat. Nee, het is niet waar. Ja, merci voor alles. Merci aan iedereen in de video. Samir zijn links staan hier ook onder. Anyway, ik ga stoppen. Want ik ga naar mijn bedje toe. Zoals dat je ziet zit ik nu niet op mijn kamer. Ik zit in de badkamer met een lamp. Ja. Sinds dat ik werk is het gewoon al tegen dat ik thuis kom donker. Dus moet ik oftewel 's ochtends filmen, oftewel zo een oplossing zoeken met fucking ledlamp filmen. En dat doet echt pijn aan mijn ogen. Dus zo kan ik weer de hele tijd naar het scherm kijken. Dat ik niet in de lens kijk. Oké, maakt niet uit. Ik kijk nooit in de lens. Ik zoek nooit oogcontact. Ja, dus ik ga het hierbij laten. Ik wil jullie verder nog een keer bedanken voor al de steun. Ook al heb ik niet geüpload. Jullie zijn me blijven steunen. Jullie zijn me blijven aanspreken elke dag. Jullie zijn blijven naar mijn werk komen. En ik hou nog altijd evenveel van jullie. Ook al hebben we niet altijd contact. Onze liefde blijft. Oké mensen, dan ga ik het hier nu echt wel bij laten. Mijn links staan hieronder. Volg mij op Instagram. Volg mij op Twitter. Voeg mij zeker toe op Snapchat. Want Snapchat blijft gewoon Snapchat. Yay. Oké, en nu ga ik echt wel stoppen. Totdat ik er weer zie. Met of zonder een ledlamp. Goed? Ja, doei! Never ever meet another cracker so frosty.